Nou, alsjeblieft. Ja, dankjewel. Die moet ik je afgeven. Ja, Oké. dankjewel. Oh, graag gedaan. Dag. Ja. Spontaan een piekje. Ja. Zo gaat het dus. Zo hebben ze dus. Komen ze hier. Al jaar hebben ze een labeltje. En daar staat... hebben we gevraagd dat ze daar een naam op zetten willen. En dan... daar is het piekje uit het aai kropen. Een van die nesten is te vinden in Dronriep. Met het piekje veertje nou. Ik zou het zien ophouden. Maar... Nou... Het is verslavend. En dan denk je, ach, ik ken hem wel wat in. Ik ken hem wel wat vulling. Nou maar in. Nou, ik doe het eigenlijk mooi omdat het een heel leuk boekje is en een leuk initiatief voor de band. Die krijgen al hier een boek op z'n kwalen en dan komt er een leuk piekje bij. Er zijn er alleen nog net genoeg. Ja, we moeten er nog wat bij hebben. Dus als er nog mensen binnen die het handwerkje kennen en die het een mooi project vinden, dan heel graag. En als het net slagen, dan is het krekkers maar de echte pieken. Er binnen hield het minder skrieze pieken en die had ik gewoon heel dreig. Dus dan is het werkelijkheid ik maar de haakte piekjes. Dus als je het hier toe gaat, aan de slag, dreig is het net. Het is gewoon het liefke zakleer. De poortjes kunnen wel eens een beetje moeilijk wezen, maar er is ook een andere manier om een poortje te maken. Gewoon rug te haken en dan dicht te naaien. Dus dan is het echt wel te doen. Het patroon is te vinden op de website ivn.nl.